spijt me zo. Het spijt me verschrikkelijk. We hadden nooit tegen je moeten liegen. Ik wilde van het begin af aan eerlijk tegen je zijn, maar... Ik heb je vader beloofd dat ik mijn mond zou houden. Hij was ontzettend bang dat je hem niet zou geloven. Dat je zou denken dat hij nou het expres heeft aangereden. Dat is te toevallig allemaal. En ik heb ook op het punt gestaan om het je te vertellen. Toen had Nout het net uitgemaakt en je had het zo verschrikkelijk moeilijk. Ik was bang dat je het niet aan zou kunnen. Lieverd, het was een ongeluk. Ik hoop dat je dat kunt geloven. Waarom zou ik? Waarom zou ik nog één ding geloven van wat jij zegt? Ik heb het je gevraagd. In het ziekenhuis. Of je het gedaan had. Je keek me aan en je loog recht in mijn gezicht. Jullie zijn mijn ouders. Ik kan jullie gewoon nooit meer vertrouwen. Jawel, jawel, schat. Natuurlijk wel. Ik was net zo blij dat je weer een beetje happy was. Dat jullie weer bij elkaar zijn. Zodat jij je minder schuldig hoeft te voelen. Ik vind het nog steeds verschrikkelijk wat er gebeurd is. Het had veel erger kunnen aflopen. Hij had dood kunnen zijn. Wat had je dan gedaan? Was je doorgereden? Had je het me ooit verteld? Prinses. Noem me niet zo. Laten we blij zijn dat dat blij? Niet gebeurd is. Lieverd, ik heb een enorme fout gemaakt. Door niet eerlijk tegen je te zijn. Maar dat heb ik gedaan. Omdat ik bang was om je kwijt te raken. Ik heb ooit geaccepteerd dat ik je niet kan veranderen. Dat ik moet leren leven met hoe jij in elkaar zit. En dat ik desondanks... dat ik van je hou. Maar dit... hier kan ik niet mee leven.